We zijn hier bij het MFA in Holwert bij de bok Rick Vink. Wat betekent dat eigenlijk, bok? Bewust oplettend de kabitknaller. En dat betekent dus dat je alles in de gaten hoort? Ja. Ik moet het je wat in de gaten houden. Hoe lang dacht je dit jaar al dat kabit zit in de Holwert? Rond 10 hier. Wij zijn vanmorgen om 8 uur begonnen. Dan ben je er al harder met bij. Zeker weten. En dat gaat zo de hele tijd rond? Ja, we zijn tot morgens 4, 6 ben wij ontshit. En de rij? Dan hebben we nog een barbecue'tje, dat regelen wij nog een groep jeugd. Dan zijn we nog lekker eten. Ik zou je heel op de bussen staan, van hoeveel bus broek je? Ik denk rond de 15 tot 20 bussen. Dat ben je aardig wat. En ze zijn ook al heel oud als ik dat zo zag. Zeker weten. Welke hier weet net, maar ze zijn al wat. Hoeveel kabit met de broek ongeveer? Dat regelt iemand oorsbuis, dat iedereen had een aparte taak. Waarom ga je altijd zo'n portefeuille bij het kabit zitten? Al lekker warm, want deze tijd is het koud. Dus dan moet het al wat warm worden. Dus dan moeten we wel even wat te genieten van het mooie vuurtje. Wij bij mij de kabit zitten, bij wij rond 20 man. Nou, en dan komen er direct nog wat mensen omheen van hapje eten. Dus dan wordt het al wel vol gezelliger. Dat eten en het bier neem ik gewoon, je er altijd bij, hè? Zeker weten, dat jette er zeker bij. Verrassend dichtbij. RTV